De band, 5 jongens van Jochen onder mij al 4, vinden hier bij de drafbaan een hutte aan het bouwen. En in één keer kwam toen achter huis ons stuur van we zijn beschoten met balletjes. En ja, dan denk je van mij dit serieus nemen of net. Maar een van de banden die dus wel heel erg ons stuur tussen kwam. En toen belde die mij op van wat moeten we hiermee? Nou en ze zei dan bel ik de politie. De kogeltjes kwamen van de orenkant van de dik. Van een trainingscomplex voor hinders aan. In onderzoek wat juster een 26-jarige man uit Bols het aanhouden. In zijn auto van de politie een luchtbuks van dit type. En toen we met de man in gesprek gingen, toen zei hij dat hij met die bugs op douwen aan het zetten weer. Want die veroorzaakt nog wat oorlast op de drafbaan. Maar je bent er net van het zorgen dat het om douwen gaat? Nou, die hebben wij in ieder geval dan net zien. Het verhaal bleef in ieder geval wel van die baan hoor. De schutter wordt onder oren verdacht van poging tot zware mishandeling. Hij werkt op het trainingscomplex. Zijn collega's je net reageren, maar er wordt dus wel verteld dat de band het verhaal betocht had. Nou, we nemen het natuurlijk wel serieus. Als de shorts wat voor impact dit op die baan had, die weer helemaal stuur. Die zei eigenlijk dat er een man ran en die band zei ook, ja, die man die hier een wapen in die scherpenbuurs. Dus die weer hartstikke bang. Dus ja, we nemen deze zaak wel heel serieus. Ze kwam hier nou eerst net bij. Dat was er net aan. Ze mij er eigenlijk ook net komen, maar ja, dan hier het eerst een waskouwen maken van we maaien net komen, je maaien net buitje. En net de stottering in een keer te bezetten.